Het is even voor 8 uur als de eerste supporters haar melden voor de geerkomsten. Supporters, maar ook leden van de vereniging Actie 60, een afvaardiger van de zakenclub OSSH en een aantal sponsoren. Waaronder Jelko van der Wiel, de woordvoerder van een groep ontevreden sponsoren. Waarom ben je hier toch even onwijzig? Nou, wij zien wat die mensen leeft al, ja. Dus dat wil we eigenlijk even zien. Ik kom een beetje stiepen te Jan over Nieuw-Noord en Veenven. Nee, ik zeg veel niks. Ik bedoel, dus, zij zijn ermee bezig, dus daar kan ik verder niks van zeggen. Dus ik bedoel, ik kwam van Amsterdam, dus ik ga dat briefje aan, dus ik denk even zien. Even jaren hoe het met de mensen gaat. Om 8 uur zit de sale met 200 mensen stampvol. 2 bestuursleden van Veenven en 2 van Nieuw-Noord nemen het woord. Eerst antwoord op de vraag die bij een soort mensen leeft of de directie er komt. Vanmiddag hadden wij geen reactie, dus ik heb maar eens even gebeld van waar blijft hij? Vrij vlot daarna kregen wij een mail dat zij vanavond niet aanwezig zouden zijn. Dus bij deze. Daarna vervolgt Nieuw-Noord-voorzitter Edward Jousma met zijn pleidooi en leidt uit waarom het vertrouwen er net meer is. De laatste dagen zijn ook onze gevoelens omtrent de dagelijkse gang van zaken bij SC Heerenveen intern bevestigd. Na de mail vanuit de sponsorgroep kwamen de mensen uit de anonimiteit en er zijn rechtstreeks contacten geweest tussen ons en de medewerkers binnen SC Heerenveen en sponsoren. De verhalen die wij anoniem wisten werden nu bevestigd. Het overgrote gedeelte van de medewerkers van SC Heerenveen heeft geen enkel vertrouwen in de directie en is bang en schetst een beeld van angst en intimidatie. Uiteindelijk hebben wij dan ook samen met Veenven unaniem besloten om het vertrouwen in de totale directie en de totale FVC op te zeggen. Onze gezamenlijk standpunt hebben wij donderdagmiddag jongstleden zo ver als mogelijk persoonlijk aan de heren kenbaar gemaakt. Vervolgens komen de vragen. Het begint met sympathie en stiepen van de actie. Ik wil even beginnen met in ieder geval mijn respect naar jullie uit te spreken. Omdat ik ook besef dat jullie vanuit persoonlijke relaties die je met zowel directie als commissarissen hebt, ook iets te verliezen hebt. Misschien in de werkzakelijk privé opzicht. Ik kan dus alle respect dat jullie je nek hebben durven uitsteken. Het gaat verder met vragen over de vervolgstappen. Daarom hebben het bestuur van Nieuw-Noord en Veenven het vertrouwen opgezet in de voltallige, of zoals net gezegd werd, totale directie van Heerenveen en de totale raad van commissarissen. En niet alleen in het vertrouwen opgezet in Robert Veenstra en Wino de Jong. Was het bewust uit? Uiteindelijk hebben wij gekozen voor de totale directie en totale raad van commissarissen om het feit dat de directie de dagelijkse leiding heeft van onze voetbalclub en in het laatste half jaar hebben ze altijd als één mond, als één woord richting ons gecommuniceerd en de rijen waren daar gesloten, dus we kunnen niet zeggen jij wel, jij niet. Hebben jullie ook gedacht aan de vervolgstappen? Wij hebben nu andere geledingen vanuit de club nodig die tweede stap kunnen maken. En mijn vraag is aan jullie, gesteld nu dat er een vertrouwenscommissie zal worden ingesteld, die op korte termijn moet nagaan wat de volgende stappen zouden moeten zijn, zou dat voor jullie acceptabel zijn? Bij ons is het heel simpel, eerst weg en dan gaan we verder praten. En tussendoor komen de emoties ik los. Ik heb met pijn in mijn hart moeten besluiten, zolang dit bestuur, deze directie, deze raad van commissarissen bij Sportclub Heerenveen zit, ik geen voet meer in dit stadion zet. Ik vind het verschrikkelijk, ik wil mij niet aan deze club verbinden op het moment dat deze praktijken plaatsvinden. Dat gezegd hebbende, op het moment dat deze directie vertrekt, ben ik de eerste die weer in het stadion terugkeert. Jullie hebben net gezegd dat jullie wachten op een reactie van de club. En ik denk dat de club daarop zal zeggen van nou, gaan jullie maar eens bewijzen hoeveel van de 26.000 supporters, waar Veenstra het gewoon in de krant over had, er dan ontevreden zouden zijn. Hoe willen jullie dat in kaart brengen? Ja, maar volgens mij hoeven wij niks meer te bewijzen. Het is gewoon dat wij de brief willen ontvangen wanneer ze weggaan. Zo kun je het ook zien. Nee, zowel Nieuw-Noord als Veenven binnen duidelijk in haar mening.
opstappen, de directie en de Raad van Commissarissen. Zowel tijdens als na de keerkomsten. Nou, wij wachten eerst op een reactie van de directie, Raad van Commissarissen en eventueel het stichtingsbestuur. En aan de hand van die reactie zullen wij bepalen of dat naar onze tevredenheid is en zo niet, dan geven we mij vervolgstappen verder. Maar daar kunnen we op dit moment net te volle uitweiden. Je hebt eerst die brief inleveren. Hoe is dat eigenlijk gong? Kun je dat eens omschreeuwen? Nou ja, eigenlijk was het een kleine operatie. Ja, wij hebben woensdagavond hebben wij gewoon de brief gemaakt. We hebben heel goed afspraak gemaakt van geen media erbij. Dat wouden we absoluut niet. En daar hebben we gewoon afgesproken, zo gaan we het doen. En we zijn, wat was het, 2 uur zijn we richting het stadion gegaan. Ja. En we hebben Johan en Joost hebben het persoonlijk overhandigd. Robert die was niet aanwezig. Die was bij de KNVB en die hebben het telefonisch uitgelegd. En wat was hun reactie? Ja, overdonderd natuurlijk. Gelaten. Ja, eerst eigenlijk natuurlijk ook wel overdonderd, want wij kwamen onaangekondigd binnen. Dat wilden wij ook, want in die zin, zo'n bericht, je doet het toch nooit goed. Nee. Alleen, wij wouden wel echt zeggen, we wouden gewoon echt het statement geven, jongens, nu is het voldoende, nu is het menens bij ons. Ja, en we wouden ook niet dat ze een gelegenheid kregen om een scenario in te draaien waarbij wij eigenlijk voor, weer in een bepaalde hoek werden gemanoeuvreerd. Ja, zo kun je wat zeggen. Je kwam binnen, je leverde je brief in, je zit erbij, we zitten vertrouwen in je op. Ja. En toen, wat zijn Joost Stoppé en Johan Hansma op dat moment? Nou ja, Johan Hansma die zei net volle. Die had de briefwerk net iepen direct. Dus we hebben gewoon mededeeld met een korte toelichting. En bij Joost de P ben we op een kamer en gaan we om tafel zitten. En daar kwam een conversatie uit voort. En op een gegeven moment zei van, gezien de situatie is het handig om hier nou een einde om te meiden. Hij wilde het ook gewoon wel met de orendirectieleden bepraten. Veenstra, telefonisch? Ja, in die zin vond ik, hij reageerde koeltjes. Had het wel verwacht. Had het misschien, dat voor zijn letterlijke woorden, had het misschien wel zo eerder verwacht. Nou ja, prima. En op deze wijze wordt de jong afsletten. Typerend. Aan de ene kant het grutske Heerenveen gevoel en aan de andere kant de woede richting Robert Veenstra.